Dat is een wesp. Die rotblees en die blauw die ik mag achtervolgen. Grapke, deze wesp is vanzelfs net echt. Het is winter, maar ik zie Noah weer op in de simmer. Er is geen enkel beest op deze wereld wat ik zo eng vind als wespen. Oké. Ik stel mij heel erg aan. In Nederland ben ik net zo volle gevaarlijke beest, maar er ben wel een peer. Bijvoorbeeld de tiek. Als je dit bos bist, moet je goed controleren dat het bieten bist. En er is sinds kwart nog een gevaarlijk beest in Nederland. De wolf. Deze is sinds kwart weerom in Nederland, sinds 2018. Hij signaleert op de Veluwe. We weten ons net zo goed wat we met het beest matten. Als we hem gewoon alleen al list, is er niks aan de hand.